dat gebeurt dan op catalogus achtereenvolgens. Het zwarte goud staat rond op de Sumare-heide. Prachtige locatie die hier onder de rook van Sumare in Garijk. De watermaat zou je kunnen zeggen van het fokgebied dat daarin behoort. Samen met de Friese Hieder van Sneek, het Friese Grijphieder van oudsher van Oldenhoorn en de Friese Zuidzijde in persoon van fokvereniging Volga, de oudste 4 fokverenigingen binnen het stamboek, ooit opgericht allemaal in 1952. Om vooral deze kant op te komen. Goed, we gaan opstellen en ik geef het alle genoegen het woord aan inspecteur Manuel Gasseling over de bevindingen van de jury. Ja, dankjewel Henk. Ja, we zijn inmiddels gestart met het keuren van de entenmerries. 2 merries in de baan, die komen in ieder geval allebei terug voor binering. Dan gaan we starten met 104, de uitslag. Dan voldoende lange lijn, de enter. Die zou iets meer voorbeeldlengte kunnen hebben, al een sprekend hoofd heeft. Hoofd-halsverbinding zou wat lichter kunnen zijn, wat meer lengte in de hals. Bovenlijn zien we graag iets sterker. Er is wel voldoende lengte in het kruis, een fractie helm. De beenwerk zou in zijn totaliteit iets meer kwaliteit in kunnen stralen. De achterbeen is nog sabelbenen. In de stap daar zou je wat meer ruimte kunnen maken. En zou je dan wat kracht kunnen ontwikkelen. En de draf, dat zien we in het veld, zouden we graag iets meer krachtontwikkeling willen zien. Ook een ietsje zoogritme. Vandaag beloond met een 3e premie. En dan gaan we verder met 106. Het is een goed ontwikkeld enter, die voldoende hoogbenig is, ook wel veel trek in het lijf heeft, lang gelijnd is. Met een sprekend hoofd, de hals heeft voldoende lengte, is ook verticaal gesteld, dat verder wel een correcte bovenlijn heeft. Goede kruislegging met voldoende lengte. De kwaliteit beenwerk is voldoende, dan een fractie deeg kort. In de stap zien we veel ruimte, een goede takt en voldoende kracht daarin. In de draf zien we voldoende buiging in het achterbeen. En zou daar nog wel iets in kracht kunnen winnen en iets meer in oprichting lopen, wat vandaag beloont met een 2e premie. Van harte. Goed, daarmee kennen we de uitslag. Een 2e en een 3e premie. De 2e toegekend aan Isje van het Willenees, een omer uit de rinderploeger van de fokkereigenaar J. Eltinga in Wijzelrijden. En een 3e voor 104 Belmoed van Soli Adeo. Een Bartele maat Sjaar. Fokkereigenaar Douwe-Jan de Jong in op einde. Goed, de rozetten zijn uitgereikt door voorzitter.
prachtige punten van voorzitter Hendrik van der Meulen, die heel treffelijk en qua de omstandigheden die je schetst had, en met name de eenheid die er besteedt in de organisatie om dit evenement met dat een succes te maken. Prachtig u het deze inbreng van Hendrik van der Meulen. Hier Leuk, hè? de Twenters Willem Steuten Hornegon. Ik voel toch ik al de eigenaar van Sjermees, de eerste groep Kokrobbel, om die de kleertermatching van het team bij de gemeente verschien. Dat de voorzitter niet van zijn, we willen hier graag vlot terugkeuren. Zonder omstandigheden dat het iedereen van het buien zonder mis later willen zijn, zullen we de goede hand al onder deze onnodig heerlijke omstandigheden hoe we de concurrentie hebben. Ja, hier meneer. Ik bel al eens even, maar helemaal wel. Heel goed. Ja, het is wel goed, zei je, maar ja. Ja. Maar hij wil vast zijn, hoor. En ook hier geldt dat we vanwege de omstandigheden een klemmend beroep op u doen om voor een vlotte keuring te zorgen en op tijd bij de ringen te verschijnen, zodat de jury ook vlot door kan keuren. Dit allemaal in het kader van dierwelzijn, waar we natuurlijk ook allemaal mee te maken hebben. En wat heden ten dagen enorm onder een vergrootglas ligt. Dus rubriek 8a, 4 tot en met 6-jarige sterren, graag naar de vooropstelling. Honderd 149 tot en met 153. Dat is de eerste groep 4 tot en met 6-jarige sterren. Mola. Nou brengen, hè? Nou brengen. Terugzetten. Heel goed. Heel goed. Terug. En nog weer. Oh ja. Jammer, zoals je de Sjermees eerste groep, rubriek 8a, graag zo gauw mogelijk naar de vooropstelling.
tweede uiteraard 107. Tamara van Oostenburg. De mannen Kirchalla. Twee Twenters dus terug in het klassement. En op dit moment in deze volgorde 108, 107. En de 4 tot en met 6-jarigen die wachten we hier met smart op in de vooropstelling. Eerste groep, rubriek 8a. En als dan de Twenters zijn besproken en een rozet hebben ontvangen, dan spoed ik mij naar de overkant straks ook de eerste groep 3-jarigen zijn opwachting in een verloopopstelling gaat maken. Goed, de jury is eruit. Ik geef het aangenomen woord aan Manuel Gasseling voor het bespreken van deze beide Twenters. Ja, dankjewel Henk. Ja, we gaan verder met de beoordeling van de Twentermerries, althans de uitslag ervan. En voor mij staat nummer 107, dat is een Royaal Twenter, die wel een goede looprichting heeft. Zou wat sprekender in het hoofd kunnen zijn, maar de hals heeft wel voldoende lengte, dus ook voldoende verticaal geplaatst. Verder wel een correcte bovenlijn heeft, het kruis is lang, dat is wel een fractie hellend. En zijn totaliteit past het exterieur qua verhouding goed bij elkaar. De beenwerk heeft een voldoende kwaliteit, ook goed gesteld. In stapsien. Ik zou zeggen, dan maar eventjes zonder ere, Lint. We gaan genieten van deze beide toppers. De Tiede en de Menne. Dames en heren. Vanmiddag dus allebei te bewonderen de kampioenskeuring van de jeugd. En wellicht een van de beiden later nog voor het algemeen dagkampioenschap. Goed. Uw applaus. De stermerries kunnen binnenkomen. Meld u zich bij de ringmeester Wiegren Wiepinga. Hij staat met smart op u te wachten. Tot 49 tot en met 153, de eerste groep. Beetje losgelaten, beetje losgelaten. Weinig dingen, niet voor wat wegpakken. De draad zonder de sleutel voor en een losser aan het touwtje. En de grondekant vast. Niet te gek aanjagen, dat heeft geen zin. Uiteraard hebben nou ik al de eerste deelnemers richting het
finalisten die komen dan vanmiddag in het hoofdprogramma meedoen. Dus de voorselectie best aan het regelen. Die op punting van begin. Mooi zelf laten lopen. Bij het speciaal rijkhuis is het de bedoeling dat de beste 5 combinaties worden uitgevoerd voor de finale vanmiddag. De paarden worden beoordeeld op de stap, draf, val, gedragenheid, rijvaardigheid, harmonie als tweede algemeen indruk. In totaal kan dat 100 punten opleveren in het ideale geval. In deze categorie, 3-jarigen hebben natuurlijk vanmiddag ook het kampioenschap. Waaraan gekoppeld is ook de prijs van AK Weedama, het AK Weedama Oortinken. De man die jarenlang een centrale rol speelde in deze fokvereniging, tezamen met Elke Dijkstra, een oudere onder u, wellicht allemaal nog wel bekend, vooral het zeer kenmerkende stemgeluid van AKW. Dat schalde jarenlang over de keuringsbanen van Taut behouden. Was men in 26 jaar secretaris en heeft de opgang en de bloei van het Friese paard ook heel bewust meegemaakt. En om hen blijvend te gedenken en te eren is dus die prijs in het leven geroepen en die wordt uitgereikt aan de kampioen bij de 3-jarigen vanmiddag. En ook binnen typisch Nederland in de turfparken weer van de lucht te halen. Een onvergetelijk duo. En beide uiteraard van grote betekenis geweest voor in de geschiedenis van het Friese paard. En nogmaals even, u kunt morgen dus de complete groepen 3-jarigen terugzien op de livestream. Het is vandaag niet mogelijk om dat rechtstreeks uit te zenden, dat heb ik u al gemeld, maar wees gerust, u kunt morgen thuis in de luie stoel op alle gemak die groepen nog eens even terugkijken. We gaan opstellen en bespreken en daarmee geef ik uiteraard met alle genoegen het woord aan de voorzitter van de jury, tv-inspecteur van ons allen KFPS, de heer Piet Bergsma. Piet, aan jou het woord.
storing op de lijn, Piet, denk ik. Probeer deze maar eventjes. Ik hoop dat het zo beter is. Ja, het geluid is weer beter. 2 microfoons is het altijd wel heel gedoe. Ik begin met nummer onze eerste groep 3-jarigen. We hebben gekeurd samen met Esther Ween en Marissa Visser en Piet Bergsma en mijn zoon. We zijn begonnen met de eerste groep 3-jarigen, een goede groep. Ik begin met nummer 111, een paard met een edelhoofd. Het ietsje korte hals, wil iets meer lengte in die hals mogen hebben. Het paard is wat neerwaarts gebouwd. Zou de rug ook ietsje sterker mogen zijn en het beenwerk zou ietsje harder kunnen zijn. Heeft een goede schouderligging. Het kruis is wat harder. De stap is voldoende ruim. In draf blijft het wat neerwaarts, maar heeft hij wel veel buiging in het achterbeen. Vandaar dat hij vandaag ook geprimeerd wordt en opgenomen in het stamboek een derde premie. Nummer 113, paard wat iets eerder in het hoofd zou mogen zijn, heeft een lange hals die wat horizontaal is, heeft ook een strakke bovenlijn, ook op de lendenpartij is dat strak, heeft een hellend kruis, is licht zouwenbenig, in stap is hij voldoende ruim en takmatig, in draf ligt hij wat souplesse in de rug en blijft hij in de rug wat strak, zou het achterbeen ook iets meer onder moeten brengen, heeft wel een goed voorbeen gebruikt, wordt vandaag ook geprimeerd en heeft opgenomen in het stamboek met een derde premie. Nummer 115, ook een paard wat eerder in zijn hoofd zou mogen zijn, is wat horizontaal in die hals, heeft voldoende lengte in die hals, voldoende sterk in de bovenlijn, het kruis is wat hellend, het paard is ook wat licht stapelbeenig, maar een paard wat heel ruim staat en goed door zijn lijf staat, ook een hele goede stap in draf. Heeft hij, zou je het opwaarts mogen, maar wel heel veel buiging en komt goed te dragen. Heeft ook een goed zweefmoment. Paard komt vandaag opgenomen in het stamboek. Ster met de tweede premie. Nummer 117, ook een paard wat voldoende edel in zijn hoofd is, heeft een lange hals, een lichte onderhals daarin, goed schuin schouders, voldoende sterk in de bovenlijn, kruis is ook voldoende veel lengte, paard wat ook hard en droog beenwerk heeft, in stap zou hij wat meer tak mogen hebben, ook iets meer ruimte, maar in draf is het paard opwaarts, heeft hij veel souplesse en een heel goed achterbeen gebruikt. Paard wordt ook vandaag opgenomen in het stamboek Ster met een tweede premie. Dan hebben we nummer 118, paard wat extreem matig de mooiste van deze groep was. Ook qua ras, een heel robuust paard. Heeft een voldoende edelhoofd, een lange hals die goed geplaatst is. Ook in de bovenlijn heeft hij een sterke bovenlijn, kruis is voldoende lengte. Paard beschikt over hard en goed droog beenwerk. In de stap is hij voldoende ruim, zou hij iets meer lichaamsgebruik mogen hebben. In draf bleef hij daarin wat neerwaarts en werd hij wat strak in de bovenlijn, zou het achterbeen dan ook iets meer onder mogen plaatsen en wat meer souplesse in zijn lijf mogen hebben. Paard wordt vandaag opgenomen in de stamboek Ster met een tweede premie. Dan hebben we nummer 114, een paard met veel ras, edelhoofd, heeft ook een lang goed liggend schouder, is ietsje strak in die bovenlijn, vooral op de lendenpartij. Kruis is iets hellend, wel lang genoeg, heeft voldoende hard en droog beenwerk. In stap is hij ruim en krachtig. In draf is hij voldoende opwaarts, heeft hij een goed achterbeen gebruikt. Paard wordt ook vandaag opgenomen in de stamboek Ster met de tweede premie. Gefeliciteerd! Goed, dankjewel Piet Bergsma voor je duidelijke uiteenzetting met betrekking tot de primering in deze eerste groep. Een hele mooie score toch ook voor het paardbehoud. 4-tal paarden bekroond met een tweede premie en een sterk premiekaart. En dan nog een aantal derde premiepaarden die wellicht in de nabije toekomst nog weer eens een keer een poging kunnen doen om voor graadverhoging in aanmerking te komen.
In de breedte dus een kwaliteitsvolle groep. En u hebt 10.000 aanstekend horen verwoorden waarom er dan net geen eerste premie gevallen is. Maar in totaliteit denk ik toch tevredenheid. En ik zou zeggen, uw applaus voor deze jonge sterren met een eerste premie aan kop 114. Roosje van de Stoeken, Gerben Keerlodewijk van Stoeterij. De Stoeken in Warten, dan 118. Pleun en Arend Geert Jan van FBO Comedy in Damwoude. 117. Sarina van Hoognier-Wester, Wieboud Kierijzer van mevrouw Lena Wester, Vissenkerkgaas en tenslotte 115. Rosalie Ude-Westerheen, de jonge Marcus Keer Jasper van de maatschap Kamminga in de Westerheen. Gefeliciteerd allemaal. Rubriek 8b, de tweede groep, 4 tot en met 6-jarige sterren. 154 tot en met 158, die kunnen zo langzamerhand ook deze kant op komen. De eerste groep sterrenmees, de volgorde. 153, 149, 152, 151 en 150. Ik herhaal 153, 149, 152, 151 en 150. In die volgorde mag u de piste betreden. En de jury is intussen alweer op het middenterrein gaan staan om de groep nog een keer even rond te zien stappen. Er mogen nog een wijziging in de voorlopige plaatsing aan te brengen, maar dat wachten we natuurlijk met elkaar maar netjes af. En we gaan dus uiteraard zo dadelijk bij monden van voorzitter en instructeur Manuel Ganseling horen hoe het gesteld is met de kwaliteit in deze eerste groep. Sterrenmees het kampioenschap van de 4-jarigen en ouder ook een aantal paarden zullen mogen aantreffen. Goed, het verlossende woord wordt tot ons gesproken door Manuel Ganseling. Ja, dan gaan we over met de uitslag van rubriek 8a. Het zijn de 4 tot 6-jarige stemmerks die hier uiteraard komen voor de tegendomachtige voor het CK. We gaan beginnen met nummer 150. Het is een voldoende evenredige merrie, evenredig gebouwd. Het zou wat meer jeugd uit kunnen stralen. De hoofd zou iets sprekender kunnen zijn. Voldoende lengte in de hals, die iets horizontaal aangezet is. Voldoende sterk is in de bovenlijn. Een
zien we voldoende ruimte voor het contact. We zouden graag wat meer kracht in het achterbeen willen zien. In draf zien we al goed gebruik van het achterbeen, maar blijft dan toch wat op de voorgrond dragen. Is met rechts geen uitdaging. Dan 151. Dan Royale Gebouwde Merrie. Die ook misschien iets meer jeugd kan uitstralen, maar ook voldoende lange lijnen is en in verhouding staat. Als een sprekend hoofd heeft, de hoofdhalsverbinding zou wat licht kunnen zijn. Wel een correcte halsstand heeft met voldoende lengte. Een sterke bovenlijn, kruis heeft lengte maar zal hellend. Voldoende kwaliteit in het beenwerk. Achterbeen zou een fractie minder schrale benen kunnen zijn. In stap zien we voldoende ruimte en heeft komt ook voldoende kracht. We zouden graag zien dat met een wat pakmatige start vandaag. In draf zien we voldoende houding en wel een goede buiging in het achterbeen en voldoende kracht. Maar met name vanwege de start vandaag geen uitnodiging voor het ziekenhuis. En dat is ook de reden voor sommigen om die paarden te laten keuren. Een afvaardiging richting de centrale keuring. En in dit geval geldt dat dus voor de 3 koppaarden en de 2 overige net niet goed genoeg. Op kop dus Maren RB, Mathies, Peter Harmen van Peter van der Meulen, Vinnie en Grijp. Dan 149, Ietje van de Bolbouw, in de catalogus staat Stamboek Ster. Dubbel A, maar die merrie is dus ook sport geworden, om het verhaal even compleet te maken. Ietje bestaat af van namen uit de lefmoeder en de fokkenrechter die van de vaatstraf van de ploeg in Oudegaan. En tenslotte de derde eerste premie, Nel Roelosker. De vetdochter van de Henk Stieven 503 uit de Andries 415 moeder. Fokkereigenaar F van der Bij in Strobos. Eigenaar gefeliciteerd. En de beide koppaarden zien we dus vanmiddag terug voor het kampioenschap van 4 jaar en ouder. Lokmeester. Wat hebben we? De tweede groep Stermerries, 4 tot en met 6, die mag binnenkomen. Rubriek 8b, 154 tot en met 158. Komt u maar. En aansluitend hebben we in dezezelfde ring dan nog een drietal 7 jaar en oudere stijgen. En ook die kunnen zo langzamerhand deze paarden gaan voorbereiden op het optreden hier in ring 1. Hallo. Nummer 122, een paard wat voldoende edel in zijn hoofd is, heeft een lange hals die iets horizontaal is, schouder ligt er goed in. In de bovenlijn is hij wat gerekt, heeft wat een lang middenstuk. Kruis is iets kort en wat hellend. Paard wat voldoende hard en droog in de benen is wat week gekoot aan dat voorbeen. In stap is hij voldoende ruim, zou je iets meer kracht kunnen ontwikkelen. In draf dan heeft hij wat een hoog ritme, blijft hij wat op de voorhand. Zou het achterbeen wat meer onder het lichaam mogen plaatsen, maar het paard wordt vandaag opgenomen in het stamboek.
Dan volgt hier de uitslag van nummer 123. Een paard met een voldoende edelhoofd. Is iets horizontaal, heeft wel lengte in die hals. Is hij wat horizontaal. Paard wel met veel behang. In de bovenlijn is hij wat strak op een lendenpartij. Het achterbeen is wat sabelbenig. Paard wat in het voorbeenstand correcter zou moeten zijn voor een premie. In stap is hij wel ruim en stapt hij makkelijk door zijn lijf. In draf dan heeft hij goed voorbeengebruik. Maar het achterbeen zou meer onder het lichaam moeten worden geplaatst. Hij blijft dan ook strak in die bovenlijn. Paard wordt vandaag opgenomen in het stamboek. Uitslag van nummer 125. Een paard wat iets edeler in zijn hoofd zou mogen zijn. Heeft een voldoende lange verticale hals, ietsje onderhals daarin. Het schouder zal wat meer lengte mogen hebben. In de bovenlijn is hij voldoende sterk. Kruis is voldoende van lengte, ietsje hellend. Het paard zou iets meer voorbeenlengte mogen hebben. In stap is dit paard ruim en ook voldoende krachtig. In draf dan blijft hij wat op de voorhand, blijft hij wat neerwaarts draven. Zou hij het achterbeen meer onder het lichaam mogen plaatsen. Paard wordt vandaag opgenomen in het stamboek.
in deelnemers aan gebied 9 een drietal 7 jaar en ouder sterrenmeisjes alvast oproept om deze paarden ook richting de vooropstelling te geleiden. 3 oudere sterren van 7 jaar en ouder, gevolgd door groepje 10 een drietal kroonmeis. Onze tweede groep opnames. Ik begin met nummer 121. Een paard met veel front, heeft een edel hoofd, heeft de hals zal iets meer lengte mogen hebben. De schouder is ietsje stijl. Paard wat in de bovenlijn sterk is, kruis zou iets meer lengte mogen hebben. Paard wat een goede voorbeenstand heeft, is ietsje week gekoot aan het voorbeen. De stap heeft hard en droog beenwerk, dat is wel een vermelding waard. In stap is hij nog wat kwetsbaar, zou je wat meer ruimte mogen maken en af en toe heeft hij ook moeite met de takt. In draf heeft hij veel buiging en is hij goed gedragen, heeft hij ook een goed achterbeengebruik. Vandaag wordt hij opgenomen in het stamboek met een derde premie. Nummer 119. Een paard met een goed exterieur, ook veel ras. Paard is voldoende edel in zijn hoofd, heeft een lange hals die ook goed geplaatst is. Schouder ligt er goed in de bovenlijn is hij sterk. Kruis is ietsje hellend, maar wel lang. Paard wat in het beenwerk voldoende hard en droog is. In stap is hij voldoende ruim, maar zou iets meer souplesse mogen hebben. En datzelfde gaat ook in de rug. Of in de draf zou souplesse iets meer mogen hebben. Maar al met al goed exterieur en goede raskenmerken. Paard wordt vandaag opgenomen in het stamboek Ster met een tweede premie. Nummer 168 is een bijschrijving. Ik weet niet of het in uw boek staat. Het is een Willem K. Jasper. Paard met een edel hoofd, heeft een lange hals die iets horizontaal is, een goede schouderligging, ook een sterke bovenlijn. Kruis is goed van lengte, iets hellend in het kruis. Paard zou iets meer voorbeenlengte mogen hebben. Paard wat makkelijk stapt, ruim door zijn lijf stapt. In draf zal hij wat opwaartser mogen en het achterbeen iets meer onder het lichaam mogen worden geplaatst. Paard wordt vandaag opgenomen in het stamboek Ster met een tweede premie. Ja. Hier in ring 1 bij de 4 jaar sterrenmeisje, de tweede groep. Aan kop 156, dan 155. Die voldoende jeugd en straling heeft, die lang gerijnd is, met veel front, ook veel behang heeft, sprekend hoofd. De hals die heeft veel lengte, staat er ook voldoende verticaal op, een correcte bovenlijn, goede kruisligging met veel lengte, voldoende kwaliteit in het beenwerk, achterbeen is op fractie recht gesteld. De stap is voldoende ruim en krachtig, had even wat moeite met in ontspanning te komen, maar in ontspanning dan toont hij meer dan voldoende takt. In draf zien we een goed gebruik van het achterbeen, komt ook makkelijk in balans met voldoende ruimte in het voorbeen. Deze
Ja, de stemmen voor de jury 160. Annemiek van Visser. Een mooie presentatie van 160. In afwachting van 161, dat is van 159, is dus aanwezig. Uitslag van nummer 128, een paard wat misschien iets edeler in zijn hoofd zou mogen zijn. Heeft voldoende neklengte, de hals zal ietsje langer mogen zijn. De schouder is ietsje steil, in de bovenlijn is het paard voldoende sterk. Wel ietsje gerekt in de bovenlijn. Het kruis is voldoende van lengte, maar wat hellend. Het paard heeft een lang voorbeen. Het beenwerk zou ietsje harder en droger mogen zijn. In stap dan mist hij wat activiteit, zou je wat meer activiteit mogen hebben. In draf heeft hij wat een hoog ritme, heeft hij af en toe wat moeite met de takt. Het paard wordt vandaag opgenomen in het stamboek. En dan mag ik de 3 resterende kroonmerries alvast uitnodigen om ook deze kant op te komen voor hun individuele beoordeling. 162, 163 en 164. Komt terug in de piste die 2 kanonnen van 7 jaar en ouder, 161 en 160. 161 en 160. En dan is het laatste woord zo dadelijk in het bespreken van deze 2 paarden aan inspecteur Manuel Castellin.
bovenlijn, kruis voldoende lang, de fractie Hellen. Binnen heeft voldoende kwaliteit, de achterbeen zou een fractie minder, zou binnen kunnen zijn. In stap zien we voldoende ruimte, het achterbeen sluit daarbij wel voldoende aan. We zien alleen graag dat de in de bovenlijn wat meer lossigheid laat zien. In de draf zien we veel ruimte in het voorbeen, toont daar ook wel oprichting in. Maar je zou de balans beter vast moeten houden, dus wat makkelijker en langer in zijn ritme moeten blijven draven. En daar geen uitnodiging voor zeker. Maar ik denk nou niet dat die volgens best wel Dan 161. We een evenredige bouwwerk die op veel front toont, spreken dus in het hoofd. Hals is voldoende lang, voldoende vertrouwen zelf, correcte bovenlijn, kruis van fractie helft, voldoende lengte, voldoende kwaliteit in het beenwerk. Achterbeen zal niet zou beter kunnen zijn. In stap zien we voldoende ruimte, soms ook wel de tak. Zo gaan we meer buiging in het achterbeen willen zien, wat meer krachtiger kunnen stappen, meer activiteit kunnen hebben. Gebruik maakt van houding, voldoende ruim, die zal achterbeen verder over moeten treden dan dan voldoende krachtig. Dus vandaag zien de bewegingsvorm geen uitnodiging. Dat we daar meer moeten oppassen. Dankjewel, van Rogassen. Helaas voor deze regeling geen uitnodiging voor de CK. En dan zijn we in afwachting van de 3 aangegeven kroonmees in deze piste. Ring 1. Vriendelijk bezoek aan de heer René Veenstra om met zijn beide kroonmees naar de voorstelling te komen. 163 en 164. Eke V van de Nierbaai en een 100 V van de Nierbaai. René Veenstra graag met stap naar de voorstelling.
ondertussen is het hier naast gelegen terrein de voorselectie voor de medisch nog druk bezig. En is het aan Leonie Evink en Rianne de Jong Struis om daar 5 combinaties uit te selecteren voor vanmiddag. En hier dus 6 paarden terug voor de eventuele primering. Jury is nog druk aan het overleggen, aan het cijferen, om uiteraard de correcte uitslag tot stand te brengen. Er wordt druk gecommuniceerd onderling en besproken. Ja, uiteindelijk moet je dan allemaal toch eens worden en dat lukt in de meeste gevallen natuurlijk altijd. Het is een samenspel waarbij respect, over en weer bestaan. Voor elkaars mening en inzicht. Goed, de jury is eruit, we gaan opstellen en ik heb het alle vroeger voor de inspecteur Piet Persma voor het bespreken van deze groep. Piet, aan jou het woord. Ja, dankjewel. We hebben een mooie groep driejarigen in deze groep zitten. Ik begin met nummer 126. Een paard wat voldoende edel in zijn hoofd is. Hij zou ietsje meer halslengte mogen hebben. Het schouder is goed van lengte. Het paard is voldoende sterk in de rug. Het kruis is iets kort en wat hellend. Het paard wat in... Ik moet even het paard er goed bij hebben. Paard wat in het beenwerk wat harder en wat droger mocht zijn. In paard in stap is hij voldoende ruim en ook makkelijk door zijn lijf gestapt. In draf heeft hij iets een hoog ritme, maar hij wordt wel goed gedragen. Paard wordt vandaag opgenomen in het stamboek met een derde premie. Nummer 131, een paard wat voldoende edel in zijn hoofd is, zou iets meer neklengte mogen hebben. De hals is wat kort, zou wat meer halslengte mogen hebben. Heeft ook een lichte onderhals. In de bovenlijn is het paard sterk, het kruis is ook voldoende van lengte. Het paard heeft voldoende hard en droog beenwerk, is een beetje weekgekoot aan het voorbeen. In stap is hij voldoende ruim en ook voldoende taktmatig. In draf zagen we hem graag iets opwaarts draven en het achterbeen iets meer onder het lichaam worden geplaatst. Het paard krijgt vandaag opgenomen in het stamboek met een derde premie. Dan krijgen we nummer 130. Een paard met een edel hoofd. Zou iets meer neklengte mogen hebben. Heeft een lange hals die goed geplaatst is. Schouder ligt er goed in. Ook een sterke bovenlijn. Kruis is voldoende van lengte, ietsje hellend. Paard heeft een mooi lang voorbeen en is wat sabelbenig aan het achterbeen. Paard wat makkelijk stapt, geruim stapt. En in draf is hij voldoende gedragen en heeft hij een goed voorbeengebruik. Paard wordt vandaag opgenomen in het stamboek Ster met een tweede premie. Nummer 133. Paard zou iets edeler in zijn hoofd mogen zijn. Heeft een lange hals die goed geplaatst is. Lang schouder, ook een goede schouderligging, ook een sterke bovenlijn. Kruis is voldoende van lengte, ook ietsje hellend. Paard heeft hoog beenwerk, is hoogbenig. Heeft een goede achterbeenstand. Paard wat
in stap heel ruim is, ook taktmatig stapt, ook met veel veer en ook met veel ruimte in die stap. Een hele goede stap. In draf is hij voldoende opwaarts, heeft hij ook een goed achterbeengebruik. Paard wordt vandaag opgenomen in het stamboek. Ster met een eerste premie. Dan krijgen we nummer 132, een paard met een edelhoofd. Heeft ook een lange, goed geplaatste hals, goede schouderligging, sterke bovenlijn. Kruis zou misschien ietsje meer lengte voor de mooiheid mogen hebben. Maar een paard wat ook beschikt over goed, hard en droog B-werk. De stap vonden we in de individuele presentatie nog wat kwetsbaar, maar hij stapte nu in de groep ruim en goed door het lijf. In draf is hij voldoende opwaarts, heeft hij ook een heel goed achterbeengebruik. Wordt vandaag ook opgenomen, ster met een eerste premie. Ja, dan is de verrassing bij 129 niet zo groot meer. Ook een paard met heel veel front. Het hoofd zou misschien iets eerlijker kunnen zijn. Een sterke bovenlijn, misschien de lendenpartij ietsje strak, maar dat zie je in de bewegingen niet terug. Het paard wordt ook vrij makkelijk stapt, ruim door het lijf, gebruikt zijn hele lijf daarbij. In draf is hij opwaarts en heeft hij heel veel zweefmomenten en goed achterbeengebruik. Wordt vandaag ook ster met een eerste premie. Nou, het venijn zit soms in de straat en dan begint het hier al wel een beetje op te lijken. Toch zomaar een aantal hele beste driejarigen in het ring met 3 keer oranje. Dat is een mooie opsteker voor voorzitter Henk van der Meulen en zijn bestuursleden. Die in elk geval vanmiddag een aantrekkelijke strijd in het verzet voor krijgen van de luchtvoerdienst. Dus de jonge tiende die hier geplaatst is door het bestuur. Rens van de Hornezaten, hier zulke veel van de Mierwijn, Kroon, trippel A, moedersvader Duitse 24, Fokkereigenaar René Veenstra uit Surhuizen. En uiteraard ook bekend als de Fokker van Jouwen. Staat op deze station in de Verheuging van München. De kroonlijns kunnen binnenkomen als volgt: 164, 162 en 163. Herhaal: 164, 162 en 163. De betere kwaliteit paarden, dan zomaar geen toch best kromwens door kwalificeren. Dat zijn de paarden die uiteindelijk geselecteerd worden uit de meeste sterrenmennis, mits ze uiteraard ook voldoende test en dan wel aanlegtest voor dat IMO hebben afgelegd, voordat zo'n kroon erin gaat definitief verzilverd kan worden. Er wordt met de centrale keuring mogelijk aangewezen als verhoogd kroon. En dan heb je ruim de tijd om je paard voor te bereiden op zo'n aanlegtest. Ofwel een IMO-proef. Om daar dan een voldoende score te behalen die ervoor zorgt dat je dan dat kroonpredicaat definitief verzilvert.
samengesteld is, een correcte bovenlijn heeft, voldoende lengte in het kruis, fractiehelm, voldoende kwaliteit in het beenwerk. De stap is voldoende ruim, het achterbeen toont voldoende buiging en we zien ook kracht in de stap. In de draf, ook daar voldoende buiging in het achterbeen. Zal misschien nog wat opwaarts kunnen draven, maar we zien wel voldoende lichtvoetigheid en souplesse. Deze merk krijgt een uitnodiging voor de CK. En uiteraard de eerste pick. Dan 162, ook een langgeleide merrie die voldoende evenredig gebouwd is. Zal voor het mooie iets langer voorbeeld kunnen hebben, maar verder staat alles goed in verhouding. Een sprekend hoofd, een lange hals die verticaal gesteld is. De correcte bovenlijn, het kruis heeft lengte, iets minder helm kunnen zijn. Het beenwerk is goed gesteld, ook een goede kwaliteit. De stap is ruim, stakmatig en ook krachtig. Inderdaad zien we voldoende ruimte met een goed zweefmoment. Het achterbeen is ook misschien iets meer door kunnen treden, maar we zien wel voldoende balans. Deze merk heeft ook een goede AWP-test gelopen, waarbij we zeggen van de stap inderdaad positief hebben mee kunnen nemen. Dus ook deze merk een eerste premie en een uitnodiging voor zeker. Ja, dan op kop 164, een langgeleide merk die veel fronten heeft, een merk die veel statuur heeft op stal, een sprekend hoofd, het hals is goed gevormd, staat er goed op, veel lengte daarin, correcte bovenlijn, kruis heeft lengte, fractie helm, beenwerk heeft veel kwaliteit, straalt veel hardheid uit, de hoeven zou misschien iets realen kunnen, maar verstandiger, correct. De stap is ruim, is actief. En naarmate de presentatie volgt, ging het steeds ruimer en ook steeds actiever starten. Dus laat ik een goede tak daarin zien. De draf, ja, goed gebruik van het achterbeen. Laat we voldoende ruimte zien in het voorbeen. En ook een goed zweefmoment daarin. Ook deze mee de eerste premie en een uitnodiging voor de CK. Springer Gouden Tussendoor, we hebben nu nummer 135, de uitslag hiervan. Paard wat voldoende edel in zijn hoofd is, zou ietsje meer neklengte mogen hebben. De hals is voldoende van lengte, maar ietsje zwaar komt wat dieper uit de borst. In de bovenlijn zou hij ietsje sterker mogen zijn, maar het is niet storend. Kruis is wat hellend. Het beenwerk is van voldoende kwaliteit, is iets toontredend. In stappen is het paard voldoende ruim en ook taktmatig door zijn lijf gestapt. In draf daarentegen zou je wat opwaartser mogen zijn en iets meer tact in die draf mogen hebben. Het paard wordt vandaag opgenomen in het stamboek. Goed, maken we ons ook voor de eerste ronde van de 3 met de eerste premie bekroonde kroonmees.
Dan volgt hier de uitslag van nummer 140. Een paard wat voldoende edel in zijn hoofd is. Zou iets meer neklengte mogen hebben. De hals is wel lang, maar iets horizontaal. In de bovenlijn is hij voldoende sterk. Alleen kruis-lendenpartij zouden we graag wat sterker aangesloten willen zijn. Het kruis is wat kort en wat hellend. Het paard heeft een lang voorbeen. En het achterbeen is hij voldoende kwaliteit. In stap zou hij wat ruimer mogen zijn en ook wat actiever. In draf dan blijft hij wat op de voorhand en houdt hij de rug wat strak. Zou je het achterbeen er wat meer onder moeten zetten en wat meer souplesse mogen hebben. Het paard wordt vandaag opgenomen in het stamboek. De voorlaatste groep. Dus aan vooruit stappen. En dan zo dadelijk nog één groep te gaan. En ik neem aan dat de jury eruit is. En dan geef ik met alle genoegen het woord voor het bespreken van deze groep aan voorzitter en woordvoerder namens de jury, Piet Bergson. Als ik de microfoon aan kan krijgen, dan... Hallo, hallo. Gewoon aan?
schrijven ze hadden we maar. Henk, ik moet weer bij jou. Krijg niet aan. Moest iets harder drukken dus. Ik begin met nummer 137. Een paard wat iets edeler is, een hoofd zou mogen zijn. Is wat zwaar in die kaakpartij. Heeft een lange hals die wat horizontaal is. Schouder ligt er goed in. Paard is in de rug voldoende sterk, iets gedreven op de lendenpartij. Voldoende lang kruis. Paard wat in stap wat moeite heeft met de tact. En ook wat ruimer zou mogen stappen. In draf maakt hij hem inderdaad wel heel mooi. Dan zet hij het front er wel op en heeft hij een heel sterk achterbeen. Maar vanwege de stap wordt hij vandaag opgenomen in het stamboek met een derde premie. Nummer 134 heeft een voldoende edelhoofd. Zou ietsje meer halslengte mogen hebben. De schouder ligt er goed in. Ook de bovenlijn is sterk. Ook op de lendenpartij is hij iets gedreven. Is wat neerwaarts gebouwd. Het kruis is ietsje hellend. Paard wat in stap voldoende ruimte maakt. Ook goed door zijn lijf stapt. Maar in draf zou hij wat opwaarts mogen draven. En het achterbeen iets meer onder het lichaam mogen plaatsen. Paard wordt vandaag opgenomen in het stamboek met een derde premie. Nummer 136. Paard wat voldoende edel in zijn hoofd is. Heeft ook een voldoende lange hals die goed geplaatst is. In de bovenlijn is hij wat gerekt, wat lang in het middenstuk. De lendenpartij zou iets meer aangesloten mogen zijn. Het kruis is wat vlak. Wel voldoende lengte in het kruis. Heeft ook een lang voorbeen. Ietsje week gekoot aan het voorbeen. Het achterbeen is wat sabelbenig, maar een paard wat goed stapt, goed door zijn lijf stapt. In draf zouden we wat meer souplesse in de rug willen zien. Paard wordt vandaag ook stamboek met een derde premie. Nummer 169 is een bijschrijver. Ik weet niet of hij in uw boek staat. Het is een Tjebbe keer standard. Het is een paard met een voldoende edelhoofd. Zou iets meer neklengte mogen hebben. De hals is wat kort. En ook komt er wat diep uit de borst. De bovenlijn is de paard sterk, op de lendenpartij wat gedreven. Kruis is voldoende van lengte, ook de voorbeenlengte is voldoende. Het paard is licht sabelbenig. Het paard had in stap voldoende ruimte en ook goed door zijn lijf gestapt. In draf, dan blijft hij op de voorhand. Zou hij wat meer ruggebruik mogen hebben en ook iets meer het achterbeen onder het lichaam mogen plaatsen. Wordt vandaag ook stamboek met een derde premie. Nummer 138, een paard met veel ras, zou ietsje meer nek mogen hebben, heeft een lange hals die goed geplaatst is. In de rug is hij sterk, het kruis is ook voldoende van lengte. Voorbeen is licht week gekoot. Paard wat in stap veel ruimte maakt, ook makkelijk door zijn lijf stapt. In draf dan had hij iets een hoog ritme, maar wel gedragen en ook een goed voorbeengebruik. Dit paard wordt vandaag opgenomen in het stamboek Ster met een tweede premie. Goed, ja. Een aantal derde premiepaarden dus en slechts één tweede premie sterpredicaat in deze groep. Zo zie je toch wat een wisselende kwaliteit. En dat kan per groep heel sterk verschillen. Rubriek 6e. 141 aanwezig, ineens 144 aanwezig. Dat betekent 142, 143, 145, 146, 147 en 148. Die graag naar voren stellen.
Volgt hier de uitslag van nummer 142. Paard met een voldoende edelhoofd, zou iets meer neklengte mogen hebben. Is wel ook wat zwaar in die kaaklijn. De hals is wel voldoende van lengte, maar iets horizontaal. Het schouder is goed van ligging, zou iets meer lengte mogen hebben. Vooral in de bovenlijn is het paard een beetje gerekt, wel sterk. Het kruis is lang en ietsje hellend. Het paard heeft een lang voorbeen, voldoende correct in dat voorbeen. Het achterbeen is nogal wat sabelbenig en zou ook ietsje harder en droger mogen zijn. In stap maakt hij voldoende ruimte, zou iets taktmatiger kunnen stappen, maar in draf dan zou je meer het front erop moeten zetten, het achterbeen meer onder het lichaam moeten plaatsen. Iets meer souplesse. Het paard wordt vandaag opgenomen in het stamboek.
Slag van nummer 143. Paard met een voldoende edelhoofd, ietsje zwaar in de kaken. Heeft wat een horizontale hals die wat diep uit de borst komt. Schouder is wat steil. In de bovenlijn is het paard sterk. Heeft ook een lang kruis dat ietsje hellend is. Voorbeenstand is voldoende correct. Is ook een lang voorbeen. Is goed en evenredig gebouwd. Paard wat correcter in het spronggericht zou moeten zijn. In stap zou je ook wat meer de sempassen moeten afmaken en ook wat ruimer mogen stappen. In draf is hij wat gehaast, heeft hij wat een hoog ritme, blijft hij wat op de voorhand. Paard komt vandaag in het stamboek. 17, Rianne Jongboom, Dirkje V. van der Wiertwij, 23, Nieke Bouwman-Vaatstra met Ietje van der Wolwarren, 28, Wietske van der Boom, Nieke van de Simmerdiek. Dus achtereenvolgens Rick van der Wal, Janneke Volkersma, Rianne Jongboom, Nieke Bouwman-Vaatstra en Wietske van der Boom, die geven vanmiddag terug voor de finale Bestgaan rijpaard. En dan begrijpt u natuurlijk dat we enigszins uitlopen en dat heeft ook consequenties voor het aanvangstijdstip van het concours Piek. We zullen toch even geduld moeten hebben voordat de jury hier klaar is, want hier staat namelijk ook een jurylid, mevrouw Estereen, die straks in de hoofdpiste ook weer actief is als jurylid aangespannen sport. Dus zonder jou, Esther, kunnen we niet beginnen. Goed losjes. Met een vuil maar draaien.
Stal. Jan van Attersweg. Ivan Epke. Leidenaar Messellier. 147. Ron Kiewee. Ivan Kevetse. Van de familie Dekker Bakkervee. 148. Sterre Roos van een Marbo-hoer. Oude Kitine van Dolby Oldermond. Hallo. Fijn. Onze laatste groep. Ik begin met nummer 148. Een paard met veel front. Heeft ietsje een lange hals. Schouder is ietsje stijl. En ietsje horizontaal in die hals. Heeft een sterke bovenlijn. Kruis is goed van lengte. Het paard heeft beschikt over goed beenwerk. Hard en droog beenwerk. In stap is hij ruim en ook goed door zijn lijf gestapt. In draf dan zou je iets meer souplesse mogen tonen. Hij houdt zijn rug wat vast. Hij zou het achterbeen ook meer onder het lichaam moeten plaatsen. Het paard wordt vandaag in het stamboek met een derde premie. Nummer 147. Het paard zou iets edeler in zijn hoofd mogen zijn. Heeft een voldoende lange hals, bij iets onderhals. Schouder is lang, ietsje stijl. Heeft een sterke bovenlijn. Kruis is lang, maar ietsje hellend. Het paard is ietsje recht in het achterbeen. Het zou ook in de stap wat meer tact mogen hebben. Mist daar ook wat tact in. In draf dan is hij voldoende opwaarts. Heeft hij ook een goed achterbeengebruik. Maar vanwege de stap wordt hij vandaag stamboek met een derde premie. Nummer 146. Een paard met een edelhoofd. Heeft een lange hals die goed geplaatst is. Schouder ligt er goed in, schuin schouder. Het paard zou iets meer voorbeenlengte kunnen hebben. De rug is voldoende sterk. Kruis is voldoende van lengte. Het paard wat in stap iets ruimer zou mogen zijn. Maar in draf dan heeft hij goed achterbeengebruik. Veel zweefmoment. Heeft een goed cijfer voor ras en ook een goed cijfer voor beenwerk. Vandaar dat hij vandaag ster wordt met een tweede premie. Nummer 145, een paard met een voldoende edelhoofd. Heeft een lange hals die verticaal geplaatst is. Goede schouderligging, sterke bovenlijn. Kruis zou iets meer lengte mogen hebben. Paard wat ook hard en droog beenwerk heeft. In stap voldoende ruim is en ook makkelijk door zijn lijf gestapt. In draf is hij voldoende opwaarts, ook een goed achterbeengebruik. Het paard wordt vandaag ook ster met een tweede premie. Nou, dit was onze laatste groep. We kunnen spreken dat we hier toch wel kwalitatief goede paarden hadden en fijn gekeurd. Het weer is misschien een beetje warm, maar daar moeten we niet over zeuren. De hele dag regen is veel slechter, dus we hebben met plezier gekeurd vandaag. We wensen u succes met uw paarden. We hebben ze gekeurd, maar niet veranderd. Mooie woorden van inspecteur Piet Bergsma. Twee sterren erbij, kwalitatief goed.
Nou, dan gaan we eens kijken. We zullen zien wat deze jonge namen u zich in vervoering brengen kan hier op deze drukke piste. En ik zou hem adviseren willen blue maar binnen de kroon die hier in de hoeken opstelt stenen. Want anders wordt de piste wel heel druk. Nou, prachtig mooi in front en in een mooie draf. Ja, nou moest er eigenlijk even aan de andere kant. Ja, rent mooi opwaarts. En met name een hele onsprekende hals. Maar een mooie voeging erin. Nou ja, ik heb wel van alles zeggen. De jury bepaalt. En zij heeft het natuurlijk ik. Ik wil hem natuurlijk ik graag een beetje enthousiast maken. We gaan over naar de volgende kandidaat. Bij de Nieuwe Heuvel, bij de familie Volmer. En deze boek die komt uit een hinder van het laag van Piet Hettinga, Frans Hettinga van Burger, Wiebrug van de Sjongediek, de Stermeri van Wilster. En deze Alina is Kaktrop, A. Langhout en A. Hurenkamp in Damboord. Boet keer Wilster. Maar even stappen en dan in de hoeken, maar in de afrond. Nog iets de verkeerde kant uit, Jemte. Ik denk dat hem naar Damboord wil. Maar ik hoop het niet. Heel makkelijk. Dravend. Qua leeftijd misschien iets minder ontwikkeld dan de vorige, maar dat neemt de jury natuurlijk ook maar in haar oerwagens. En er zijn jouw totaal verschillende kwalen van A, verschillende wiezen en B, ook nog van verschillende leeftijd. Er kan soms zomaar een man tussen zitten. En dan heb je een heel oor beeld vaak als een kwale een man ouder is. Goed. We beginnen bij 57. Boukje. En deze Boukje van het Rijtveld, die staat af van vierde 5-0. En die komt uit Veerle van Schaefer, de sterdochter van Taken, jouw 4-4. Vierde maal Taken, T&T. Geboren in april. De vorige ook, en die daarvoor die dus iets royaler ontwikkeld was, die komt ook uit maart en dat zie je er dan ook aan af. Laten we maar even los. Eventjes stappen tot aan de kruiwagen en dan in de draf overgaan. Eén rondje binnen de kruiwagens.
Ze blijft, ja, ze moeten het dan maar correct even nemen. En dan gaat het altijd even te snel. Dus nou komt er weer even een cementa en dan zul je weer even in een flits een pip passen wat er eigenlijk wel in huis had. Maar om dat aan de regelmaat in te brengen, dat is natuurlijk het probleem. Dat is bij kwal nooit te voorzien. Voordat we dan de volgende gast, is de volgende kandidaat, kwam het ook hier nadrukkelijk in de schijnwerper stiert om die op trof hun onderwijzers te versterken. Tiege dank. Goed. Fjouwer Santos. Anke S.H. Ja, dit is geboren in Maaien. Een jonge Wander Vietolf. Uit Dirkje DNV, een sterdochter van Marcus Fjouwer-Jovenien. Een fokkereigenaresse Siegfried Haasma in Oudwoorden. Gaan we ons opmaken voor een aansprekende drafronde naar we hopen. En dan zullen we daarna, tijdens het rondstappen, ja, een tweetal eigenaren helaas moeten verzoeken de piste te verlaten. Er zullen uiteindelijk 2 veulens overblijven, waarvan eentje dus gekroond wordt als kampioen en de andere de reservetitel in de wacht sleept. Maar goed, zover is het nog niet. We kijken eerst even naar deze jonge Wander 512. De jongste dus, de Benjamin van het gezelschap, zou je kunnen zeggen. Goed, dan verwachten we ze nog even terug, rondstappend, en dan valt zo dadelijk de beslissing. Ten gunste van, ofwel een jonge name, een boet, een tierde of een wander. Het is hier fantastisch heerlijk om je te wijzen. Dan zucht je wie hoe het veld. Zijn nou en dan de vlagjes wat lichtjes in beweging. Dus toen op zee zitten, we wachten op een koeltje. Nou, dat overheer ik en het maakt het verbluw hier, vooral zeker daar. Dames en heren, het moment is bijna daar. Ik geef de microfoon en ook de microfoon van de livestream alvast aan de woordvoerder van de jury, inspecteur Manuel Ganseling, om u de uitslag te melden van dit veulenkampioenschap. Manuel, aan jou het woord. Ja, dankjewel Henk. Ja, we zijn aangekomen op het kampioenschap Merrieveulen. We hebben gisteren samen met collega Jan Henriks en Antje Holtrop met veel plezier ruim 50 Merrieveulens gekeurd met een, ik kan wel zeggen, goede kwaliteit. Gisteren 10 eerste premies uit kunnen reiken bij de Merrieveulens en we hadden gedacht deze 4 uit te nodigen voor het kampioenschap. Ik loop ze heel even kort na. We hebben nummer 44 lopen, zo'n lange lijnveulen die goed ontwikkeld is. Voldoende in het rastype staat, laat wel een goede stap zien. In draf is hij sterk met een goed achterbeengebruik, kan daar ook makkelijk in schakelen. En dan hebben we nummer 45, ook een veulen die goed in het rastype staat, verder een correcte bouw heeft. Een voldoende kwaliteit in het beenwerk hebben we gezien. Correcte stap en een draf met een voldoende houding en een goed gebruik van het achterbeen. Dan hebben we nummer 57. Ook een royaal gebouwd veulen met een correct exterieur, dus ook een royaal ontwikkeld veulen. Laat ook een goede stap zien, ook nu weer als ze zich ontspant, dan pakt ze de ruimte mooi. Kan ook makkelijk draven, toont veel souplesse. En nummer 74, ook een veulen die goed in het rastype staat, die een evenredige bouw laat zien. Functioneel is in stap en draaft met een, wel een goede houding en een voldoende achterbeengebruik. Ja, dan is het aan ons om een reserve en een kampioen aan te wijzen. En wij hebben gemeend allereerst het reservekampioenschap wijzen wij vandaag toe aan nummer 57.
Ja, dat verdient zeker een applaus. Ja, en dan, wie gaat er met het kampioenschap vandoor? Het zijn natuurlijk allemaal goede veulens, maar we hebben gekozen voor ons vandaag en gisteren het meest complete veulen. En dat is geworden nummer 44. Eigenaren, van harte gefeliciteerd. Prachtig, de spanning een beetje opgebouwd, Manuel Gasseling. Dankjewel voor je mooie introductie en hier werken naar de kampioen toe. Gefeliciteerd aan beide kampioen en reservekampioen. Uiteraard de overige beide ook bijzonder dank voor jullie deelname in dit kampioenschap. Ja, helaas blijven er dan maar 2 over. Maar jullie waren toch ook al bijzonder van gehalte dat jullie hier in deze hoofdpiste vandaag jullie opwachting mochten maken. Ereprijzen door de voorzitter van Taartbehoud, Hendrik van der Meulen, een mooie eresjerp voor het kampioen Veulen. De jonge Nane, een mooie succes voor die hengst die het Nane die het ook in de sport voortreffelijk doet en met name in de thuissport heel veel op de voorgrond treedt en ook hier toch weer zijn visitekaartje afgeeft. Gefeliciteerd ook familie Bouwman met het succes van jullie hengst. En uiteraard ook de familie Westra-Tichelaar uit Semar. Geluk gewenst. En de reservekampioen uit de stal van de familie Wiersma. Een hele bekende naam in de Friese fokkerij. Ook voor jullie felicitaties met die fraaie jonge tierde. Toch ook heel bijzonder om hier op het middenterrein deze gulden in ontvangst te mogen nemen. Nou, de hele huishouding blieft en nu de schroeven, suikergast, jouw recept. Ik denk jouw receptie in Semar. Maar de eerste keer dat je zo'n mooi succes beleven? Ja, dit is inderdaad de eerste keer. Verleden hier is... Oh, ik al, kom op. Nou, maar even klappen op een maat. Whatever you want. Wij willen kampioenval. Nou, nog maar even een routine. Applaus voor die schitterende jonge Nane. En voor die jonge tiende, uiteraard. Ja, daar komt hij nog een keer, ja. Wat een sprankelende kampioen bij de Vlaanderen hier. Ik mag u voorstellen, ik mag je vaststellen aan, nummer 12, in het kader van het Volkenkampioenschap van Taartbehoud 2024. Kampioenschap Hiesteval, juster dus zal er individueel beoordeeld en fjouwer selecteert om je familie weer op te dragen voor het kampioenschap. Bo van de Zonnebloem, geboren in april, van oud-kampioen Aldin Fjouwershuis Jongen, uit Sterren van de Zonnebloem, een stamboekmerk van Uldrik, jouw die zoon, fokkereigenaar aan Hofkamp in Terwispel.
Zelfde zijn wat deze jonge Alwin u ik bekoren ken. Middels een oorsprekende presentatie in deze kampioensring. Alwin keer Uldrik. En een mooi klassiek muziekje eronder, Joop. Mooie royale piste. Ik zou de kwade uitnodigen willen. Maar de heest die destijds in het corona-jaar vanuit het neer de kampioenstitel pakte in Gasterloon in de Manege. Herre 5 maar fjouwer. En de man is Marianne van de Oude Waai. Men is hij Marcus Fjouwer Johanien. En de fokker en de eigenaar Johannes de Vries van Broeksterwoud. En ik vanuit dit plak alvast een oproep aan de jury. In de tweede rubriek een best van de rijpaard dat Jim straks die finale van je rekken nimmer willen. Ik van commentaar zijn willen en ik de prijsuitreiking van je rekken nimmer willen. Dan zou u dat zeer ongenaam zijn. Dus Leonie, Evink en Rianne de Jong, als Jim dat verzwaren willen, die gewogen. De herre keer Marcus. Voorwerpen bouw ik een typische herre, mooi opwaarts bouwt, een mooi vooreindje erin. Deftig. En makkelijk en lichtvoetig bewegen toch ik. Met name een prachtig mooi sprekend kopje. Een mooie opsteende hals erop. Een hele nette presentatie. Blinder van de Unia Zaten, Johannes 484. Uit de Stersport Dubbelaanmerrie Eke van de Mietweg. En die is van Maurits Fjouwerszoon en Trieter. Fokkereigenaar is Aleida Elzinga in E. Of in Ie, zeggen wij dan op zijn Fries. Geboren in Maaien, deze jonge Johannes. Dan liet hem maar even stappen naar de kroorden en bloed dan maar even binnen de kroorden wat het kan, dan is het baan groot genoeg. Nou, die beweegt heel makkelijk en lichtvoetig. Die peerpassen die we desjenken. En dat is natuurlijk ook om de jury omtrekt die goede momenten er even uit te pikken. Ja, maar waar even een man erom. Dat is je wel heel groot. Nou, Johannes, let u eens even zijn was toch in de hoes had. Zult heel blier de brood in. Een mooi compacte vallen. Mooi van exterieur en natuurlijk net van ik juist een eerste premie. Nou, moesten jullie zien.
vallen. In elk geval zat er eerst iets maar een mooi opzet. Dus hij giet voor dadelijk. Ben naar de Westereen waarom? Nee, valt aan. Nou, we beginnen er eens even kritisch mee zijn. Hoe treedt er hier op vanmiddag? Juist er rollen als een trein in de individuele beoordeling. En kijk hem eens even marcheren. Ja. Dat soort genio van de hoes, hè. Prachtig. Nou, maar hoe is net autovreden dat er galopperen kan. Ja, hij klimt er echt in. Een echte showbank. Wat een boefje hier uit de Westereen. Nou, super diend al, Leon. En al... Nou, de spanning stijgt bij al deze jouwer eigenaren, double fokkers. Een trainingsstal net te viert. Met een mooie variatie werd het dit over de heiten van deze kampioenskandidaten. Een Alwin, een Heren, een Johannes en een Kees. Terwijl de eigenaren nog nerveus rondstappen, geef ik met alle genoegen het woord aan Piet Bergsma voor het bekendmaken van de reservekampioen en de kampioen bij de hengstvoerders. Piet. Ja, dankjewel Henk. Nou, het verschil bij van de week, begin van de week en nu is denk ik wel 10 graden. Dat zie je ook aan de beestjes een beetje terug. Ik begin met nummer 12, een veulen met heel veel front, een lange hals. Die misschien bij de kruislendenpartij ietsje sterker zou kunnen zijn en in de stap misschien wat ruimer. Maar een goede draf liet zien. En gisteren liet hij iets betere draf zien, was hij iets meer op het achterbeen. Maar wel een fijn veulen, ook nog steeds een mooie eerste premieveulen. Dan kom ik bij de nummer 13. Ook een veulen met veel front. Een goede bovenlijn, ook een goede kruisligging. In stap voldoende ruim. De nummer 18. Ook een veulen met veel front, zou iets meer nek mogen hebben. Maar een veulen wat fijn stapt, goed door zijn lijf stapt. Ook in draf liet hij hem heel goed zien. En nummer 31, ook een veulen met heel veel front. En een goede bovenlijn. Veulen wat makkelijk stapt en ook in draf zich heel gemakkelijk liet zien. Ja, dan moet je daar de beste uitzoeken met het weer. Nou, wij vonden eigenlijk dat we nummer 13 als reservekampioen mochten bestempelen. Ja, en dan blijft er eentje voor het kampioenschap over. En die laat hem nu ook weer zien van, hey, ik ben het. Dat is de nummer 31. Gefeliciteerd. Nou, feest in de Westereen. Nog even het woord om Piet Bergsma. Ja, ik blijf aan de gang. We hebben ook een prijs vanuit het Stamboekweg, vanuit de Fokkerijraad is die prijs beschikbaar gesteld. Voor een beste veulen van een
veulenboekmerrie of een stamboekmerrie. Nummer 13 komt uit een veulenboekmerrie, dus nummer 13 is ook het beste veulen van een stamboekmerrie of een veulenboekmerrie. Gefeliciteerd! En dan zullen we dan moeten wij. Nou, in elk geval heb ik ook meestal, want het is toch een hoogtepunt in het leven van het hokken. Uiteraard, daarom. Dat is de eerste keer dat ik over mij door. Dan hier wel minder ken. Ja, nou ja, daarom. Omheen zal nog lastig worden. Het kan allemaal minder worden. Hè? Dat is wel wat negatief jaar op. Maar er is nog een treedje heen, hè? Dus succes in elk. Ja, dank u wel. Nou, wat een duo, hé. Andries en Ale Jong. Het is toch geweldig. En wat een ontlading doet je me oproep worden als kampioen. Ja, zeker. Dat is wel een beetje de troef. Ja, dat is een geweldige dag voor de familie Kamminga. Loopmeeskallen. Je beleeft je dat altijd prachtig maak hoor en heel intens. Goed, nou Andries en Ale Jong. Ik zou zeggen, let u nog even genieten. En ik zou zeggen, nou, even speciaal voor Ale Jong. Status quo! Nou, is de kampioen net. Prachtig mooi. Ja, ja, dat boek uit de wedstrijd. Nou, daar komt de reserve nog eens een keer. Jonge Andries Harmtje. Nou, het is wel echt een boekje uit de wedstrijd. Nou, stuur ik maar in dubbelslag, zou ik zeggen. Wat een enthousiasme en wat een bellen hier in de piste op de Heide. Ik neem even Pietskof en ik jou de microfoon met alle soorten van genoegen. En de voorzitter Jelte Wiersma. Wat is lastig mooi dat jongens spul. Dat jou te houden meneer. Dat gooi je in de baan om. En ja, wat ons wordt, moest ik nog even doen, zijn de speciaal welkom waar we hier de commissaris van de Koning, de heer Brak, mevrouw Willensma, lokale burgemeester van Piet Kerster deel en de heer Fokkers. De eerste kanshebber voor de titel voor het jeugdkampioenschap van Ta het Behoop. 107, Tamara van Oostenburg. In mei in 2022 geboren. De vader is Menne 496, de sport dubbel A-hengst. Moeder Regina van Oostenburg, een sterdochter van Sjalle 454. De sport, elite en preferente triple A-hengst die natuurlijk al een aantal jaren over de grote plas in de USA zijn brood verdient. En die voorheen het paradepaard van Stal de Mersken in Siegenswoude was. Deze mannen vanmorgen dus met een eerste premie bekroond.
volgende kandidaat. 108. Tienke van de Hornezaten. Geboren in april 2022. De vader is Tiede 501. De moeder Venna P. van de Hornezaten. De sterdochter van Norbert 444, de meervoudig kampioen destijds van de hengstekeuring en ook al jarenlang te vinden in Amerika, bij de Vana. En deze Tienke is gefokt door en in eigendom van El de Boer in Stiens. Nou, kan ze de nodige potten breken in deze kampioenspresentatie. U mag gerust aan de binnenzijde van de kruiwagens rondgaan. Dat maakt de piste iets compacter. Er zijn nog jonge paarden die natuurlijk ook nog bevestigd moeten worden. En hebben natuurlijk vanmorgen ook al acte de présence gegeven. En onder deze omstandigheden met deze temperatuur, ja, dan is het altijd de vraag of ze dat 's middags weer laten zien. Maar dat geldt natuurlijk voor allebei de kandidaten. Wordt het een jonge tiende die kampioen van 2024 wordt? Of wordt het toch de Menne? We zullen... We stappen nog even rond en dan vraag ik de dames van de ceremonie om alvast richting de middenstip te komen met de eresjerpen. Want zo dadelijk gaat Manuel Gasseling als inspecteur van het KFPS ons vertellen welk Twenter kampioen dan wel reservekampioen gaat worden. Ja, gaat de vlag uit in Stiens. Kom in Drachter Compagnie. Het woord is aan jou, Manuel. Ja, dankjewel Henk. Ja, zoals we weten zijn we bezig met de kampioenskeuring voor in dit geval de Twentes. Zoals al gezegd werd, konden we bij de Enters helaas geen eerste premie kwijt. Dus we hadden 2 Twentes terug vandaag, nummer 107 en nummer 108. Nummer 107 is een goed ontwikkeld enter, lang gelijnd. Het zal misschien een fractie edel in zijn hoofd kunnen, maar wel correct in zijn exterieur. Laat ook een correcte stap zien. En nu ook weer een functionele draf. Nummer 108, gewoon een evenredig gebouwde merrie die goed in het rastype staat. Ook een jeugdige opdruk. Ook voldoende ruimte in de stap en stapt ook takmatig. In draf zien we voldoende achterbeengebruik. Zou nu in deze prestatie iets meer oprichting kunnen laten zien, maar in totaliteit functioneel. Ja, en het gaat natuurlijk niet alleen om beweging, het gaat ook om een stukje exterieur en een stukje bouw. En we kiezen daarom vandaag als kampioen voor ons op dit moment het meest complete paard, nummer 108. En dat maakt uiteraard 107 onze reservekampioen. Ja, we zijn natuurlijk heel benieuwd hoe ze uitgroeien. Het zijn nog jonge paarden. Dus we gaan kijken wat ze volgend jaar laten zien als 3-jarigen. Eigenaren van harte. Mooi en duidelijk uiteengezet waarom de jury tot een bepaalde keuze komt en is gekomen. En toch hebben we 2 prachtige Twenters staan die het volledig verdienen om hier ook winst te halen. Dank u wel. Alweer een triomf voor de familie De Hoek. Het houdt net op. Inderdaad, maar de baas zelf er nog net, dus dat is hartstikke schande. Want die zit op de trekker.
Ik dacht, hij had misschien al melk aan. Nee, nee, hoe net melken met dit keer. Nee, nee. En hoe gediend je mij ik op hetzelfde moment met dit waren. Ongeveer. Ja, zeker, dat loopt met dit waard. Alleen net verkeerd het zag. Eerst de matten. Maar dat word ik niet meer voor. Zaken van voetmeisje. Lokmeisje in elk geval. Goed. Foto's. Oh, Johanna, ik zal ook nog komen. Ik moet er net op. Een ene ronde voor de kampioen. Uit de stal van de boer in Stiens. Deze veelbelovende jonge tierde. Zegenen met een prachtig mooi exterieur. En een heel functioneel bewegingsapparaat. En ik uiteraard lokmensen voor de familie De Hoek. Met van het Arie dan tussen en toen gediend is op het rekker. Ja, dat moet dan ik op hetzelfde moment onder deze omstandigheden. En dan gaan zaken weer voor het meisje. Qua mooie jonge kampioen en reservekampioen van het behoud. Voor de jury, kampioenschap 3-jarigen van het AKW Dalma Oortenken, onvergetelijk zeer loertjer op de Koningsvelden van het behoud hier op de Samarheide en jij er in Burgen en werd ik maar keuring Holland. AKW die weer er altijd en om zijn onwijdigheid bloemen te eren heeft het bestuur van het behoud meent om haar oud-secretaris, 37 jaar lang secretaris was, om die op deze wijze in ere te houden. 129 Rens van de Hornezaten. Van april 2021 een jonge vierde vierjolien uit een Norbert Fjouwer men, de sterdochter Fenna T. van de Hornezaten. Fokkeneigenaar Eldeboer in Stiens. ...132 zinnen van de Butewaai. De Butewaai, geboren in mei 2021. Met als vader Marcus 491. De moeder Hilkika, een pro-sport AA-merrie van standaard en intussen ook preferent geworden. Die Hilkika. De fokkeneigenaar is de familie Hoeksema in Ureter. Prijzen te vinden zijn natuurlijk ook de regerend kampioen van de Heemse Keuring Jeppe.
De moeder van deze Romy SE is Tineke SE. Een sportmerrie van Torben 466. En ook Torben is intussen uit sport een elite met een triple A achter de naam. De fokker en eigenaar van deze Romy SE, u raadt het al, S. Elzinga in Oudega. Dan komen ze alle drie nog een keer terug en uiteindelijk blijft er een kampioen en een reservekampioen over. En dan hebben we natuurlijk straks nog het kampioenschap voor 4 jaar en oudere merries. En houdt u er rekening mee dat we aansluitend ook meteen de verkiezing van het algemeen dagkampioenschap hebben. Dus de kampioen merrieveulens, de kampioen van de jeugd op Twenter, de kampioen uit deze groep van de 3-jarigen, als mede de kampioen 4 jaar en ouder, die worden aansluitend na het kampioenschap van 4 jaar en ouder meteen weer in de piste verwacht voor het dagkampioenschap. Ik neem aan dat voorzitter en woordvoerder Piet Bergsma het woord tot u gaat richten om u uit uw onzekerheid te verlossen. Wie wordt kampioen 2024 en wie wordt reservekampioen? Piet, aan jou het woord. Dankjewel. We gaan u proberen te verlossen uit de spanning. Er staan 3 hele mooie paarden, vonden wij. Dat is wel mooi, dat is een eigen mening, maar goed, ik vond het mooie paarden. En wij vonden het hele goede paarden. Je begint met nummer 129, een paard met heel veel ras en een hele sterke bouw. Die geweldig stapt, fijn door zijn lijf stapt, benen goed op tilt. En elke pas is raak, er zit geen hapering in. In draf was hij vanmorgen iets flitsender. Maar het is ook een lange dag voor zulke dieren. Ze staan al vanaf morgens 8 uur hier bij de baan. En dan heb ik nummer 132, ook een heel rastypisch dier, die nog iets neerwaarts gebouwd is. In stap misschien iets meer ruimer kon als nummer 1, maar in draf ook een heel fijn achterbeen en veel zweefmoment. En dan kom ik bij nummer 133, ook een paard wat iets eerder in zijn hoofd zou kunnen zijn. Heeft een lange hals die ook goed geplaatst is. Paard ook wat heel goed stapt, eigenlijk de beste stapper van alles. En in draf liet hij vandaag ook, vanmiddag ook veel lossigheid zien, hij was nog heel fris. Wij hebben gekozen voor de reservekampioen, nummer 133. En dan komen we bij de kampioen uit. Nummer 129 is de kampioen voor vandaag. Gefeliciteerd. Ik ken het ook, een kampioen bij de Twentes.
Dankjewel Piet Bergsma voor je mooie uiteenzetting. Zet de kampioen en de reservekampioen nog maar eens even in actie. Het is een feest om het veld, maar zeker een keer in het veld. Applaus en een ovatie voor een hele terugte kampioen. Rens van Hornezaten van vierde keer Norbert van de familie de Boer uit Stiers. En natuurlijk een sprankelende reservekampioen Romy S.E. van de Hiest Auer uit een Torbenmen van de familie Elzinga in Oudegem. Vijf combinaties die gegooid doen naar de titel in dit kampioenschap 4 jaar en ouder. Als eerste opgesteld voor de jury 149, Ietje van de Wolbaren, Ster, dubbel A. Een dochter van publieksfavoriet op de hengstekeuring, Nane 492. Moeder Frederike J. van der Wolbaren, model preferent prestatie AAA. Wat een imponerende moederlijn ook. Moedersvader Leffert, sport en preferent. Fokkereigenaar mevrouw Vaatstra van der Ploeg in Oudega. En gereedhouder 153. En deelnemers aan de algemeen dagkampioenschap willen die de rekening houden dat u na de aanwijzing van de kampioen van deze 4-jarigen meteen aan de beurt bent. Dus het beste veulen, de jeugdkampioen, de kampioen 3-jarigen, houdt u deze gereed in de vooropstelling. Een mooie grote ramige merrie, veel statuur ook. Het klopt, Mare RV. Een van vaderskant van eenmalig kampioen op de hengstekeuring, Mathies 504, Sport Elite AAA hengst. Uit de stermerrie Nienke RV genaamd en die stamt weer af van Harmen 424, de sporthengst. Van Bertus Tonen en Jane Tonen in het zuiden, Maren Kessel. Team Chardon, druk aan het overleggen om deze presentatie in de kampioensring zo goed mogelijk te laten verlopen. Mathies Keer Harmen van BT van der Meulen in Garijp. Mooie, aansprekende presentaties tot dusver. Paarden van 4 jaar en ouder, toch ook iets meer statuur en formaat. Er mooi ingegroeid. We gaan naar 155. Meike van de Boeterwijn.
Meike van der Boetewaai. De vader is Teun 505, sport AAA, stamboekhengst. Moeder Hieltje K. Kroon en sport AA. Moedersvader Stender 447. De stamboekhengst met sport met een AAA achter de naam. Fokkereigenaar familie Hoeksema in Ureter. Paarden zijn in deze categorie voor dit kampioenschap toch bijzonder aan elkaar gewaagd. En de verschillen zijn wat dat betreft uitermate klein. En ik ben benieuwd straks naar de explicatie van onze jurywoordvoerder. De volgende stermerrie met een eerste premie hedenmorgen, 156. Noor van de Marren, de sterdochter van de hengst Wiener 461, sport AAA, moeder Drieste Dame, ster preferent, moedervader Meisje 439, fokkereigenaar K. Sitma in Alzen. En dan hebben we zo dadelijk nog 1 kroonmerrie in het vooruitzicht. De laatste kandidaat uit deze groep. En 162, eveneens gerechtigd om deel te nemen, is afgemeld. In aantocht, de laatste kandidaat, en wie weet zit het venijn in de staart. 1 Wonder P van de Miertbaai. Een kroonmerrie van de hengst Alwin 469. Moeder Zulke van de Miertbaai. Kroon, eveneens een kroon. De AAA zelfs. Moedersvader Duitse 420. Fokkereigenaar René Veenstra in Surhuizen. 164. Veel kwaliteit vanmorgen in die stermerries van 4 tot en met 6 jaar. En ook in die kroonmerries. En we gaan eens kijken of deze van René Veenstra nog wat potten kan breken hier in deze kampioenskeuring. Waarbij natuurlijk ik die gratis dekking van hier staat al eruit Chip Bosma, Chip en Daten Bosma met de scissor.
die komen zwaar te verzinnen is. Dus de kampioen vallen, kampioen Twente, de kampioen Trijenwerven en daarnaast van deze groep de kampioen van de Vrouwenwerven. Die zullen hierna dan strijden om het algemeen bijkampioenschap van het behoud 2024. De paarden stappen nog even heerlijk in ontspanning rond, zodat de jury wat dat betreft ook nog aanzien van een eventuele betere stap de jury dat kan constateren. De jury is eruit. Goed, dan geef ik met alle genoegen het woord aan Manuel Gasseling. Ja, we zijn inmiddels aangekomen aan het kampioenschap 4 jaar en oudere merries. Vanochtend met veel plezier deze rubrieken gekeurd. We hebben daar ook al een mooie kwaliteit in de baan. Ja, deze paarden zijn terug voor het kampioenschap. Ik denk 5 mooie paarden. Ik zal ze kort doornemen. Nummer 149, zo'n royale merrie die sterk gebouwd is, wat een evenredig exterieur heeft. Die stapt krachtig met een goede ruimte. Vandaag laat ze net ook weer een functionele draf zien met een goed gebruik van het achterbeen. Nummer 153 is een langgeleide merrie die goed in verhouding staat. Met een lange hals, wel een fractie horizontaal, maar een goede takmatige stap liet zien met veel kracht. Draaft heel opwaarts, liet ze net ook weer zien. Gebruikt het achterbeen daarbij ook heel goed. Dan hebben we 155, dat is een merrie die heel goed in het rastype staat. Heeft ook al veel behang, evenredig gebouwd, liet een functionele stap zien. Veel ruimte in het voorbeen. In deze presentatie had ze misschien iets opwaarts mogen dragen, maar in zijn totaliteit wel functioneel. Dan hebben we 156, ook een langgeleide merrie die correct gebouwd is. Dus of het mooie iets opwaartser kunnen zijn. Stapt voldoende ruim en takmatig. Functionele draf zou ook vandaag net in de presentatie iets meer oprichting kunnen laten zien. En 164, dat is een royale merrie. Het is al een kroonmerrie die veel statuur toont, die nog lang gelijnd is. En in stap en draf zojuist een nette presentatie heeft laten zien. Ja, en dan aan onze taak om weer een reserve en een kampioen aan te wijzen. Ja, we hebben gemeend in dit geval te kiezen als reservekampioen nummer 149. Ja, en dan de kampioen. Ja, dan hebben we gekozen voor een merrie die goed gepresteerd heeft vandaag. Vanochtend een goede presentatie liet zien. En nu ook weer een draf zien waarin ze heel opwaarts bewoog. Goed op het achterbeen kwam. Goed gebruik van het voorbeen. Wij hebben vandaag gekozen voor nummer 153. Altijd goed om te horen dat mensen enthousiast zijn. Gefeliciteerd. Goed, dat was een spannend moment. En dan kennen we nu de identiteit van de kampioen en de reservekampioen 2024 oudere merries. En de kampioen die zien we natuurlijk aansluitend hier zo dadelijk terug. Wanneer ook de kampioen van de Grielbaan. Applaus! Where it began
reaching hand. De jonge Nane kampioen van de Merivan, uiteraard. Ik ben nog in de band van Boefke van de Westereen, maar die wie kampioen bij de Hiersteplan. Een mooie presentatie van deze jonge Nane. Gaan we verder met de kampioen van de Twenters, Tienke van de Hornezaten. Een jonge Tiere, Kim Norbert van de Boerutstiers. Tienke van de Hornezaten. Tiere keer Norbert. De kampioen van de Twenters verliet de baan en die wordt opvolgen door de kampioen bij de trijjaren van dezelfde stal en dezelfde fokker. Het gaat hier om Rens van de Hornezaten, op mij van de Hiestieren, keer Norbert familie de Boer in Stiers. En daar komt hij. De presentatie van de kampioen van de 4 jaar en ouderen. Mare R.V. van de hengst Mathies 504 uit een harmenmoeder van BT van der Meulenveen in Garrijk. Schat Kamminga uit de Westereen. En waar bent de dekking van de Hiestelhonderij familie Bosma onder de spoorborn in Kalmerswaard? Binnen enkele ogenblikken zullen we dat weten. We stappen nog even te doen en dan gaan we aanstaan terug met de damesklasse nationaal Fries Geschiedenis Farisees Riedentrocht de Vrouwen. En de heegste ere is in het geding. Het algemeen Fokdijk-kampioenschap 2024. Nog 4 kandidaten op dit moment.
En uiteindelijk bloedt er maar 1 uur. Het verlossende wordt dat is sprutsen terug. Manuel Gassel. Ja, dankjewel Henk. Ja, dan komen we alweer aan het eind van, althans de exterieurkeuringen. Er zijn nog wat rubrieken te doen natuurlijk, maar wat betreft de exterieurkeuringen komen we tot het hoogtepunt, de kampioenschappen. Ja, we hebben 4 paarden terug. Ja, de dag is lang, ook voor de paarden, dat zie je natuurlijk ook wel weer terug. Maar ze wisten zich toch wel weer goed te presenteren. En ook het merrieveulentje, die liep weer 4 door de baan. Dat is goed om te zien, hield het ook goed vol. Ja, dan is het toch een kwestie van keuzes maken. En nou, allereerst maar eens beginnen met de reservekampioen. Ja, dat is toch een paard wat wij vinden dat heel correct gebouwd is. En ook nu weer een nette presentatie heeft laten zien, die goed in het rastype staat, die goed kan stappen. Wij hebben gemeend reservekampioen vandaag te maken, nummer 129. Ja, en dan de kampioen. Ja, dan blijven er 3 over. En ja, wij hebben gezien dat dit paard toch vooral in zijn bewegingsvorm het best vast wist te houden vandaag. En ook weer een hele goede draf liet zien. Dus wij kiezen voor de kampioen vandaag, nummer 153. Van harte gefeliciteerd. De uitslag is bekend. Blitzkip. En op voorhand wil ik de jury bedanken zeggen voor de voortreffelijke samenwerking die we hier. En dat betreft alle juryleden die hier namens staan bevinden. Reservekampioen van de familie De Boer. De kampioen Krijger van Medische Jonge Dieren. Die maakt het succes voor haar met deze dag compleet. En dan natuurlijk de algemeen dijkampioen van BT van der Meulen uit Gariep. De jonge Mathies. Hij kwam, hij zag en hij overwon. Stamboeksvoorzitter KFPS Frank Fokkens heeft het traditionele bandbord uitgereikt aan de winnaars van de kampioenstitel. Dankjewel Frank Fokkens. Namens het stamboek hier present vandaag. Nou, complimenten natuurlijk aan het team van Stal Chardon. Nou, ik ken het volle beter mee voor het. Nee, dat ken vooruit net volle bad. En dat is gewoon zijn eerste hinder. Die beuzen kregen nog een aantal hier gekregen in de eerste palen. Ja. En had dat beetje daar nog van door. En die wild van de valgerij, dat is fantastisch. Dat jouwt ik met hoop voor u, voor de toekomst. Nou, dat mag ik doorbrengen. Ik ga de trend mee negen. Dat kan je niet begrijpen. Nou, geniet ervan, zoals zeggen. En het ik ook wensen. Joop, heeft de goede muziekleer staan. Het statieportret hier op het middenterrein. Maar de stamboekvoorzitter, de voorzitter van het behoud. De eregalerij van de kampioen en de reservekampioen, dat zou ik zeggen, meestal beginnen alle gesteen. En we huldigen de kampioen, maar op de enig juiste manier. Joop, het Friese volkslied.
Geweldig, je enthousiasme van oude kant. Zeker hier achter mij in de tenten, maar ik aan de andere kant langs dat heerlijke staat van die Bjemmerliegen. Prachtig om mij te zien. De huldiging van de nieuwe kampioen. En ik zou ze engageren, maar lidmaat nog maar eens even aan u zien en wat er al in de hoes had. Nog mensen, ik aan het trainingsteam van Stal Saridon. En natuurlijk ik aan Stal en het team van Tom Vinnema. Voor de reservekampioen. Reclame voor uw Frieske hinder. Dat doet elk op zijn manier zijn best voor. En wij als liefhebbers, fokkers, genieten ervan. En je hoop ik als publiek net minder. Daar komt ie, Joep!